Ja, en Bjorn, mag ik jou dan vragen om onze tweede gast te introduceren? Telefoons zijn erg belangrijk voor bedrijven, want ondernemers willen graag bereikbaar blijven. Een telefoonservice kan hen bijvoorbeeld helpen om een overdosis aan telefoontjes te stelpen. Gesprekken vastleggen en opvragen, het kan, zonder dat de klanten gaan klagen. Onze laatste gast kan hierover meer vertellen. Vandaag hoeft u hem in ieder geval niet te bellen, want hij is hier, heel erg blij, de directeur van TAS Venray, Geert van Krij. Welkom Geert. Dankjewel. Nou, ik hoor net in het gedicht dat je heel blij bent. Ik hoop dat dat klopt. Dat klopt, ja, zonder meer. TAS Venray, telefoon-antwoordservice. Kun je kort in een paar zinnen uitleggen wat jouw bedrijf doet? Nou, wij beantwoorden 24 uur per dag de telefoon voor bedrijven, het hele MKB-segment. En dat doen we voor bedrijven die in de regio zitten, maar ook in de grote regio, ook landelijk zijn. En ook internationale contacten hebben. Daar we dan dus ook een 24 uur servicebedrijf zijn. Maar wij proberen de bedrijven ook in de regio van dienst te kunnen zijn. Zodat zij hun bereikbaarheid kunnen garanderen naar hun klanten weer. Want uiteindelijk zijn wij gewoon een toegevoegde waarde binnen bedrijven. En waar is jouw bedrijf te vinden? Op de Paterstraat op dit moment. Daar hebben we een kantoorpand een jaar geleden in gebruik genomen om toch de groei die op deze tijd gewoon ons overkomt aan te kunnen. En dat geeft ook weer nieuwe uitdagingen. En dat is een uitbreiding van toch 27 jaar kantoor aan huis te hebben gehad. Steeds verder uit proberen te breiden. En nou met een mooi kantoorpand in de Paterstraat. Ik hoor het woord groei. Dat betekent hoeveel mensen heb je in dienst? Op dit moment werken we met 17 mensen. 17 mensen. Ja. En ook je dochter is in het bedrijf actief. Wat is haar rol? Is mede-eigenaar, zelfs als mevrouw Karen. Die is wel wat onderbelicht altijd, probeert niet op de voorgrond te staan. Maar Karen en wij zijn met z'n drie in een vennootschap ondergebracht. Want je hebt het bedrijf destijds overgenomen van je schoonouders. Ja. Dus we kunnen spreken van een familiebedrijf inmiddels. Van een familiebedrijf, ja. Wat voor soort bedrijven, ondernemingen, waar werken jullie voor? En kun je daar een concreet voorbeeld van geven hoe die werkzaamheden eruit zien? Wat doe je? Ja, een aantal jaar geleden hadden we ook een vroedvrouw in ons klantenbestand zitten en een uitvaartondernemer. Dus het was voor mij een makkelijk bruggetje maken tussen alles wat geboren wordt en doodgaat. Dat kunnen wij bedienen. Ja. En de klanten variëren van echt een ZZP'er, een zelfstandig werkende techneut die zijn back-office, zijn telefoon niet zelf kan beantwoorden of wil beantwoorden. Of zijn familieleden daar niet meer wil opzadelen. Die zijn weer van dienst. Tot de grote bedrijven die gewoon internationaal werken, die hun klanten in de hele wereld hebben zitten. Heel belangrijk voor jouw bedrijf is het ontstressen. Ja. Hoe doe je dat en waarom is dat zo belangrijk? We merken zelf ook als ondernemer dat alle druk van de dag, die overkomt je en je wilt toch steeds meer je klanten van dienst zijn. Maar dat betekent ook voor mijn collega-ondernemers, die hebben dan wel eens het probleem van en hoe doe ik het nu met mijn telefoon? Telefoonservice is vrij onbekend. Ja. We zijn ook echt een telefoonservicebedrijf en geen callcenter. Callcenter is toch een heel andere tak van sport. En we merken op het moment dat we een persoonlijk gesprek kunnen hebben met ondernemers, dat we uit kunnen leggen wat we kunnen doen. En dan is het meestal zo van, dat had ik dus gewoon niet gedacht dat jullie dat ook doen. Nou, en daardoor komt die factor van het ontstressen naar voren. Van we kunnen je iets uit handen nemen. Het outsourcen, wat toch een term is geworden de laatste tijd. En dan merken ze meestal na een paar weken als ze met ons hebben gewerkt van dit had ik gewoon jaren eerder moeten doen. Dus bij deze ook meteen een uitnodiging aan alle ondernemers, zeker in Venray, van neem contact met ons op. Ja, want ik heb begrepen als mensen met jullie contact opnemen en een contract aangaan, heb je ook nog een leuke actie aan verbonden? Ja, we werken met Massagestudio Feel. Daar hebben we vorig jaar op de beurs gestaan. Dat was een hele goede eye-catcher daar. En degenen die met ons een contract willen sluiten, die krijgen ook een stoelmassage op locatie aangeboden naar keuze. Nou, kijk eens aan. Alleen daarom een mooie reden om eens contact met je op te nemen. Zonder meer. Hey, bereikbaarheid is ook een centraal thema binnen TAS. Wat betekent bereikbaarheid voor een ondernemer en welke rol hebben jullie daarin? Nou, vooral in deze tijd merk ik steeds meer dat de ondernemers die het helaas niet gered hebben, die hadden dus niet voor voldoende voorzieningen genomen van hoe kan ik in een crisistijd overleven. En we merken dus dat de ondernemers die dat wel zagen aankomen, gekozen hebben van als wij wat we niet goed zelf kunnen doen gaan outsourcen, bij ons neer kunnen leggen. Nou, dat ze hun bedrijfsactiviteiten gewoon niet meer alleen maar 8 uur per dag kunnen uitoefenen, maar gewoon 24 uur kunnen bereiken.
Een voorbeeld is dat we een klant binnenkrijgen en zegt van, ja, voor mij is het niet van toepassing. Ik zeg, nou, je mag gewoon een maand gratis proberen. Ik wil gewoon die klant daarin kunnen overtuigen. Nou, vervolgens belt hij na een week op van, ja, 's avonds om 11 uur word ik gebeld door een klant. En die plaatst bij mij een order. Dus ja, aankomende 2 jaar heb ik mijn telefoonservicekosten terugverdiend. Heb je er ook last van dat er steeds minder eigenlijk per telefoon gedaan wordt? Want tegenwoordig gaat heel veel via e-mail, WhatsApp, social media. Merk jij er iets van? Nee. Het is bij ons ook allemaal toegevoegde diensten. We gebruiken ze ook om bijvoorbeeld monteurs op te roepen. In plaats van wat vroeger gebeld werd, kan er nou een sms gestuurd of een WhatsApp of een e-mail. Dat mensen gewoon bevestiging krijgen van wie heeft er nou precies voor hun gebeld. En dan kunnen ze gewoon alles op zien wat wij voor hen hebben vastgelegd. Dus het zijn alleen maar uitbreiding van onze werkzaamheden. Okay. Tot slot, hoe ziet de toekomst eruit voor TAS? We hebben een groeiplan gemaakt een jaar geleden en we zitten eigenlijk nu al ruimschoots boven het groeiplan. Dat we eigenlijk zeggen van nou, we willen de kwaliteit naar onze afnemers, onze klanten willen we gewoon garanderen door vooral niet te hard te groeien, maar wel de kwaliteit heel goed in de gaten houden. En alleen met de juiste kwaliteit door te willen blijven groeien. Goed zo. Dankjewel voor dit gesprek. Oké, graag gedaan. Goed zo. Smakelijk. Nederland gaat over op IBAN. Een langer rekeningnummer voor binnen- en buitenlandse betalingen. Iedereen krijgt hiermee te maken. Ook uw bedrijf en uw klanten. Rabobank helpt u op weg met uw voorbereidingen op IBAN en SEPA. Doe daarom de Rabo SEPA-check. www.rabobank.nl/SEPA-check. Makkelijk over op IBAN. Dat is het idee. Rabobank. Een bank met ideeën.